Hallo, mijn naam is Ronnie Bloemen, ik ben technisch instructeur bij Remea. En ik ga nu een Calenta afstellen met de Eurolijzer van Euroindex. En om een toestel uiteindelijk goed te kunnen afstellen, moet je eerst zorg dragen dat het toestel goed gekalibreerd is met de buitenlucht. Dus de belangrijkste waarde, de O2-waarde 21%, die moet je hebben op je meter. De CO-waarde moet in de omgeving 0 zijn. En de CO2 die zal later berekend gaan worden door het meetinstrument. Om het toestel uiteindelijk rookgezuiverd te kunnen afstellen, gaan we eerst het meetpuntje boven op het toestel losdraaien. Zorg ervoor dat je precies midden in je rookgasafvoerkanaal uiteindelijk je meting gaat verrichten. Zorg er ook dat hij goed afsluit daarbovenin, dat je geen valse lucht uiteindelijk daarin gaat krijgen. En dan mag het toestel uiteindelijk gestart worden. En bij de Calenta doen we dat door middel van de schoorsteenvegertoets te activeren. Het toestel begint altijd in gedwongen hoog. Dus je stelt het toestel ook af op vollast. De vollastafstelling van de Calenta is uiteindelijk met de gewone schroevendraaier hier in het hoekje. En daar ga je het toestel mee afstellen. Houd er wel rekening mee dat de meter een vertraging heeft van een paar seconden. Dus laat de meter eerst eventjes bijtanken totdat de waarde stabiel blijft. En dan mag je gaan afstellen aan het gasbord. De waarde die hij nu weergeeft, volgens de technische handleiding van het toestel 5.0 O2. Dus de zuurstof die we uiteindelijk meten na verbranding. De CO-waarde is 46, dus die valt gewoon binnen de grenzen. De CO2 wordt berekend door dit toestel, of in ieder geval door het apparaat, 9% en de rookgastemperatuur 62 graden. Als je nu gaat draaien aan vollast, dat is aan deze stelschroef, dan wil het zeggen een halve slag is te veel. Daar komt het een beetje op neer. Als ik hem een kwart slagje geef, dan zul je ook zien, de meter heeft uiteindelijk die vertraging nodig om bij te komen. Dus daar gaat wel wat tijd in om. Dus neem voor een rendementsmeting royaal de tijd voor het afstellen. De waarden zie je nu iets omhoog gaan. De O2-waarde 5,4, 5,5. Dus je ziet die vertraging uiteindelijk die plaatsvindt door de meter. Als ik hem nu weer netjes terug ga zetten naar de juiste waarde. Ik heb net gedraaid. De meter moet dus even gaan bepalen van wat is er gebeurd. En dan heb je de vertraging uiteindelijk opgelost en hij loopt weer netjes naar die 5,0 toe. Staat hij eenmaal op vollast goed, dan zet je hem uiteindelijk met de min-toets naar laaglast. Dan zul je ook zien, laaglast, ja, die rookgassen die moeten uiteindelijk eerst door die hele wisselaar heen achterlangs door de meter opgenomen worden. En is die eenmaal bij die meter, dan zul je ook zien, die waardes zullen ook zo direct omhoog gaan lopen. Het CO-gedeelte, ja, dat zakt enorm naar beneden. Zult u zien, daar blijft niet zoveel meer van over. CO is koolmonoxide, een onderdeel wat ik uiteindelijk niet wil hebben, uiteindelijk na verbranding. De berekening CO2 die plaatsvindt en de rookgastemperatuur die zal ook mooi terug gaan lopen. Calenta hoort afgesteld te worden op 5,7 op laaglast, dat staat hier nu ook. En mocht dit niet goed zijn, met Torx 40, dopje eraf halen. Daarachter zit weer een Torx 40. Je zet de schroevendraaier erop en je draait hier aan totdat de waarde goed is. Hou op D-last er rekening mee. Een achtste slag is echt te veel. Dus als je hier aan gaat draaien, is het minimaal. Als ik hem een klein slagje geef en ik heb hem nu nog niet eens een achtste slag gegeven, dan zul je dat ik ga merken op de waarde, ja, daar zit wel heel wat verschil in. De O2-waarde loopt omhoog, dus ik heb ook geen gekke situaties. Als ik te veel zuurstof overhoud na verbranding, kan dat geen gevaar. Te weinig zuurstof na verbranding gaat uiteindelijk de waarde koolmonoxide drastisch omhoog. Dus vollast, daar mag ik rustig een halve of een kwart slag aan geven. D-last, een achtste slag, is gewoon veel en veel te veel. Als ik met laaglast klaar ben, controleer ik altijd na die tijd weer mijn hooglast. En dat doe ik 3 keer. Dus je controleert 3 keer uiteindelijk hoog en je controleert 3 keer laag. Ben je klaar met laag en laag is goed, hoef je hoog niet meer te controleren. De meter geeft ook
uiteindelijk wel veel meer andere waarden weer. Nou, kijk daarvoor uiteindelijk in de technische handleiding van de Eurolyzer. Daar wordt het een en ander nog eens een keer goed na verteld.